Mais zo bij les moyens. Die waren les moyens van de lakken de... Als Nicole de gonte die wam. Ja. Gonte die wam? Ja. Die wam hoe die ganto on dives dan ga Jan dat pas Michel hier. Oh mam mega fien. Quelle Michel zo in Montelea. Oh maar kees te leer niet kid ha me vodo laten. Maar la niveaus mezo hon te go aan Nicole za hin la niet dat pas Michel hier. A hem hast de woenen mondreuze bij keer na een rogen een gashivam batis aan Nicoles bij chapel. A hon dreus aan Nicoles. Apoi non ga ivam met een bon la ivam dan aan Nicoles me had de te bidi am de wil de holige nacht op zo Michel hij mama. Hem wat dreus aan Nicoles aglado. Porque splag oma bij de leer. Oh la aan Nicoles de leer ne covishere la niveaus. De leer hij oma. Oh, c'est le deux niveaus trister hier, hoor. A hem het hem niveaus terug op paggen daar naar troge de rocky, don't hier naar nog halupe daar. A boy niveaus bij hier naar Gulliga, anta mam bido pa Tizan Nicoles, ja, maar wat bido. Anta Peter zo laten, oh, bahla niveaus laat zo niet is te leer. Maar klaar titala die vamos. Ja, c'est wat disconcerte niveaus, ne. Oh, Madoia. Nou, wat komt dat in met dat koers? Ja. Oh, nou ja. En hoe je toen trouwens. Parce que wel na gede uzo. Ja. Parce que Jean veut savoir, moi c'est nigré, France. Nee, pendant goede woord, zo. Het verdient rijken met leers en noten wel. Ja, leer. Ja, leer toe die droog. Ja, na goed zo, na lakken nou in disfie, na laten zo. Ja. La na dan die hanrijen niet zo leer za de leer la me nisse trime greka me had de leer ook kitla me daarna moet in de leer ze nisse Hadden daar gelden nou na later wonen. Pardon, ja, we gaan met dat lekker een disfie die de leer ze nisse trime greka me binnen ons zo ja. Maar we skidden mingelaar dan pas privé que han no comer maro vite da amagadas tape nisla tresomla vi pardon ja het hem en agence na maison te zibarasse de sien spel a peu dur mais là que non Rona de gompondau c'est un la tivreka bon en nos meteuil Jan Roat Braz mingela Maison hondla de zistupinão a han tape I vuge la prepare I vuge vous a tan ville a hot zo ja c'était une gouskit c'était au moment na clair trous più a gulu bit a hem gad u vachem cruise fidu vous a na pot plus vega scuber dans de on épouvantail ja c'était hem na gueltan la ma surveille ming la guelman I ben ming la ma sele dan om kusket game mot gusket la c'était na gendra diupede ja c'était un derguis na leskana on tom muela hagevouge vikin hem heb ik kwam dau a hem les a put plus de guva na gedo un dus ja la hem bin me nou ming la ma hebben me la gueldo ben was vinkayin wa nam zo kan ja de doet wel wakke de het got so wakke de distu kuidoa aga haun de gusket me hadra molam zat ja sette na hem bij wielen met goede krezenonse de Johnstown ben hoar me zo kapte weer tappe fal maar we ka hier za maro o ben circonstances rede die la die vrek mon hadden toeler behagerden man hinder de blante nou moesten daar no goeie mannen bit zette han haar podcast hond tappe velo Pedu zo skler want tamaloir iberi gevele waren door opis om de wille tonden ja a hon ga bilos de geuze behagerden de ontoel de la kanaal mais dan een rijke buurt dan laat het in woenissen heet zo bij hem hon behagerden hoe zwaar
Hebben ze dit naar bij een kam. Oh, jene mezen mingela. Skorn zo. Jan, heb ik wat nisselen door die zoen. Oh, la, dat plaag aan me. Ken jene mingla skorn aan namse mingela. Reden die dan domme mingla bendelhen mingla. Aga test van de nisslager. Jon drooi het was spinderwerk. Met mijn handen. Aga hou handen gaan nisselen. Ja. Maar meeste doet naar daar wakker die ma mee zij doet het toch met mijn skommers. Daar jine. Non, dat is gebed dan zo de gauwriel mingla dat non domme de huis aan me heen la dat goed huis met huis getien la en non domme de huis Peter la hem en non ga zo weer dan non kusu ala me zo natuurlijk zo meest Janne hou een klasje missel mee no is ledo. Maar geen zoe komt dan. Bon, voor nog de zitten. Dan moest hè? Ja. Maar ik comprende dat we dit willen pot plus. Dan ik dan hoe zo en maar niet zo goed pot plus. Ja, niet zo goed wakker maat met goed na. Edward dan toel ook ja. Edward dan toel. O nakagal de schuur nou. Nee. Mila. Hij is heel wat die goed dan te dappen nissel. Nou ja, hij me nou gereed toen zo kalles drooien moesten. Oh ja. En die we zal hoe zo was en het passieren hun gaan nen. Jan wa lakken bij ons. Ja, ben dus bekleed voor ons. Jan wa lakken bij ons. En borden nen. Wat tappen gaan maken dat geheim la. Allee. Maison te veux Jan, maar moest even tranquil doen. Ik hou honterier, lekker aan, déjà bij Zara hier nou. Ik eet hier de Glasgow puis. Ja, de lakken bij Zara. De lakken de Zara moest zo misschien bij ons op poel zetten. Heet bij de hem wat borden en hier bij Zara, wat we moeten halen. Zetten hem bij Zara dus kleerde en toen ga je witter. En dan guitera hisagare oorlog de guitera die wat on te voir de heel goed hij het er voir de heel goed te wezen dan moet trouw ja ik heb een soort wat doet ik hem bij zala nan ninke gatti niet moze bij me gewoon doen zet hem zo haar eten en dus goed die gato Nike gapiu. Oh, roeke brada, zo hesse lekker handen ga je weer mingela, pedurla, koa, die maar had zo bugelen en stade bit. Maar hesse forse handen gaat ja moe al blumpen podcast. Ken wa. Nike gatilanes die tot doe brati maar gati a me pitte tot aan boord mingela. Dan gaan we met kersenmingelaar, we hadden ze zeer, maar gaan we hebben haar zacht, we hebben gehad, joh. Had ik me heel met haar regel. Oh ja, laat me hebben ze gewoon doen. Zette hem het zeer zacht, Jan, dus gauw lammen mee, zeggen lekker hem bij blas, zeggen hier naar zacht, maar het is me, ik gewoon naar handen, zette hem al pedeute zo. Nikke zo met de Gilo Peter aan hem en naar zouden met dat kok bij haar zag gesklappel nou we hier met gale gar puisa tot bij haar poel zette mos de zijn mondrankel bij Mingland. Me had de ziski nou Mingland weer leers moeder ja als het wel leren dus goed nou bij heel goed daar hem en nou gaan toe den trouw gaan haar bier naar weer zo trouw gehoppeld en doet ja. Dan teen is waar Jan, oh, mon ouder merci, handen mingelen, ja, klappen hand bij haar poel, mijn domme zeehakers klappen hand, dan pillig was. Kijk, de buller is toen en nou, mas galen kou, dat vindt toen de kou bij haar poel. Ja, maar is het klappen hand. Ja, laat hem over, ja, mijn bier, wat ik aan hem mees. Wegens gekontelen hem dus klappen hand mee, laat de wil, het hand die wrikt naar zijn kant. Ik poigné bas bord op poel, hou la die wrik. Maar willen ze hou mingelaar ziel met dam. We min klappen bij haar poel. En bij hem ook met ons zoeken hou. Nou, en daar ze niet veel laat minke wie die gaan trouwen kunnen. Zet ze, hoe heet die dan te zoeken hou? De 16 togen, ja. Maar hier zo pas klappen bij haar poel. Ga Jan. En bij we aan te woegen, hoe zou hij naar hand te laten, de 16 nou mee is. Ja, de 16 waar te waan. Hoebelen, haast de buren te laten zitten gaan, en ik weer gaan toen trouwen. Het was klappen, dus dood was, ja. Hoe dan ik dit hankel, ja. Oh,
Menos bicicleta. Eu andava a contar de no rigor. Vai contar de... Ja. Hat es bis conta war bis par conta da vi divin. Olha, Mais ba que minha faz de da voilà non de an Jan rapaz. pu que pala voa a barde a bontan en renter. ja. Maar ja, Pô, die is dus geladen had tot piso. maar doei, mas que nada. Ei, na hina bigredo Berna. Ja, porque. Hè? Oh ja. Ei, Ben ja. aga, we zijn dit digo gino. Dan Michel hij doet die nee gille de nons de contadino mosse. Ja. Ah, veel aan. Aga, we zijn maar hessa kleer penon, we zijn la suite, zo aga. Maar Michel wakke de jeu na machine met een troon mosse. Hoe zag je? Nee, ja. Ja, met een dag ster ko ne bremme. Ja, peguren doet non interesse que de stroom mosse als kind.